J.H. Leopold, een symbolistisch dichter, geliefd door collega-dichters, heel verschillende collega-dichters. Hij schreef voor 1900 een poëzie waarin eenzaamheid en een verloren geliefde een rol speelden. Na 1900 waren vooral de symbolistische invloeden en het filosofische centraal in zijn werk. Hij schreef een intieme poëzie, verfijnd en nog steeds van een mooie, schitterende schoonheid. Een lief gezicht, spiegelend in water blinken, rozen en wijn, ik wil erin verdrinken. Sinds mijn geboorte, nu en tot mijn dood, heb ik gedronken, drink en zal ik drinken. Vannacht zal ik bij fakkels en vlam bouwen, de wijnkaraf tot op de grond beschouwen. Van rede en religie ga ik scheiden en met de dochter van de wingerd trouwen.